Ik ben Mohammed. Mijn verjaardag is 1 januari 1983. Ik ben 32 jaar. Ik kom uit Turkije. Ik ben 1 jaar in België. Ik woon in Antwerpen. Dag allemaal, dit is mijn cursist Mohammed. Die heeft dit filmpje van zichzelf gemaakt in de klas met behulp van de iPads en het programma Move Notes. Hoe zijn we eraan begonnen? Wel, hij heeft eerst een tekst geschreven over zichzelf. Bij die tekst heeft hij dan op de iPads foto's gezocht die zijn tekst illustreren. En vervolgens heeft hij met de iPad en behulp van de app Move Note dus dit filmpje gemaakt. Ik stel voor dat we eens even verder kijken naar het vervolg van zijn verhaal. Ik spreek Turks, een beetje Engels en een beetje Nederlands. Ik ben getrouwd. Ik heb 1 zoon. Mijn hobby's zijn voetbal, muziek luisteren en fitness. Ik heb TSO gedaan in Turkije. Ik heb 9 jaar gewerkt in Turkije als CNC-frezer en matrijsmaker. Ik wil als CNC-frezer en matrijsmaker werken in België. Ook Annemijn is met haar klas aan de slag gegaan met MoveNote en de iPads. En ik ben eigenlijk wel heel benieuwd naar haar ervaringen daarmee. Cursisten vonden dat heel leuk om te doen. Het was voor mij ook leuk om daar eens mee aan de slag te gaan met die iPads voor de eerste keer. Het is iets wat ik zeker wil herhalen. Niet alleen om zichzelf voor te stellen, maar je kunt er ook andere opdrachten bij verzinnen. Ja, dus ik zou zeggen, een aanrader. Heel leuk om mee te experimenteren. Nu studeer ik Nederlands module 1.2. Tot ziens.